Het houdt in eigenlijk dat een oud bedrijventerrein omvormen wordt tot 4 prachtige appartementencomplexen. En zo'n appartementen. En nou, er is op dit stuit vraag. En ik denk dat we heel wijs zijn mooi dat we dit hier omzetten. De omjouwing wordt hartstikke mooi. We hebben er ook subsidie voor gekregen van de provincie. Dus ik denk dat dit een prachtig mooi stukje dak wordt. Hoeveel geld is er bij dit project betrokken? Nou, het gaat dan om enige miljoenen, maar de bijdrage van de provincie is €125.000 geweest. Dat maakt net het verschil. En dat zit met name in de gebiedsontwikkeling, het vergroenen ook van het gebied. Daar is vaak in de begroting is dat lastig en ingewikkeld en daar kunnen we het verschil maken. Wat blij me ben is dat thuiswonen een appartement aanneemt, een flat aanneemt. Want ik denk dat we ook aan het sociale hier denken moeten. Dat is ook heel wichtig voor deze regio. En ik denk dat we daar poer best in slagen zijn. Dus al met al een win-win situatie. En ik ben er hartstikke wees mee.